Dat deze ramp vergeten is eens net te begrijpen. Want er kwamen meer dan 2000 mensen bij om het leven, vooral op de boorden bij Vlieland. En dat is meer dan bij de watersnoodramp in 1953. Ook de financiële en materiële skiën is schrikbarend. De handel naar de Eastzee kwam stil te lezen en de beurs van Amsterdam weer dagenlang dicht. Dat deze grote ramp vergeten rekken is, valt goed te begrijpen. Het was een verschrikkelijke nederlaag voor de Nederlanden en het was logisch dat de autoriteiten nu de tijd wonen dat het zo gauw mogelijk vergeten wordt. Maar dat leidt nu 350 jaar later heel anders. Van de middag weer de start van de bedenkingsweken onder oren met de officiële opening van een tentoonstelling in het Tromshuis op Vlieland en een ontbleting van een monumentje. En er is ook een boek over de ramp. Voor de scrowers wie de skiernis ook naai. Er komt opeens iemand met een boekje aan uit 1667, geschreven De Engelse Furie. En dat was geschreven door dominee Esaus den Husse. Dat was de Vlielandse dominee toen destijds. En bij het doorkijken van dat boekje, ja, kwam er een stuk geschiedenis boven water waar we nog nooit van gehoord hadden. Wij waren, Anne Doedens en ik, samen bezig om een geschiedenisboek over Vlieland te schrijven. En toen we dit openmaakten, dit lazen, toen zeiden we, ja, wat is er gebeurd? Waar is dat gebeurd? Nou, en toen zijn we op zoek gegaan. Toen vonden we hier in Nederland niets terug. Maar in het Nationaal Archief van Engeland, ongelooflijk. Daar hebben we meer dan 130 mappen geopend die meer dan 230 jaar nooit geopend waren geweest. En daar zat het hele verhaal in. Schiet!